toerisme en cultuur een aanvraag in voor een LEADER-project. Uit de meer dan 40 aanvragen werd de geheimen van de mattetaart geselecteerd. Het is de bedoeling dat we dankzij de steun van LEADER een aantal acties op touw zetten om onze mattetaart nog meer cultuurtoeristisch in de kijker te zetten. Door op zoek te gaan naar innovatieve producten zoals een specifieke gidsopleiding, fiets- en wandelroutes langs de mattenboeren, een culinair arrangement en evenementen en op termijn ook het huis van de mattetaart, willen we dit verder gestalte geven. We hebben immers nood aan expositieruimte, workshops en demonstraties. In 2007 werd onze mattetaart erkend als Europees streekproduct met beschermde geografische aanduiding. We benutten deze troef, denk ik, vaak onvoldoende. En er is ook weinig historische kennis over onze streekgebak. En daar willen we verandering in brengen. Met dit project willen we dat stukje immaterieel cultureel erfgoed ook borgen voor de toekomst. Er zal dus wetenschappelijk kwalitatief onderzoek naar de geschiedenis van en naar het kwantitatief gebruik verricht worden, zonder ook uiteraard die belangrijke link naar de landbouw te vergeten.